In de nacht van 28 december 2025 heeft een man in Kommerwijnen een gruwelijke steekpartij gepleegd. Hij heeft 4 van zijn eigen kinderen en 2 buren doodgestoken. Een dochter overleefde de aanval, maar raakte ernstig gewond en is in kritieke toestand naar het ziekenhuis gebracht. De politie arresteerde de verdachte kort na het incident nadat hij hen met een mes aanviel. De agenten schoten hem in de benen. Officiële verklaring van de president van de Republiek Suriname, Hare Excellentie Jennifer Geerlings, Siemens inzake geweldsdrama Richelieu. President Jennifer Geerling-Siemens heeft in de vroege ochtend opgeschrikt kennis genomen van het nieuws over het verschrikkelijke gewelddrama dat zich heeft voltrokken in Richelieu, in het district Kommerwijnen. Het staatshoofd betreurt het mensenlevens, waaronder ook die van kinderen, op tragische wijze verloren zijn gegaan. Dit drama treft ons als natie in een periode waarin wij samen het kerstfeest hebben gevierd en ons voorbereiden op de jaarwisseling, een tijd die juist in het teken zou moeten staan van saamhorigheid en hoop. De president heeft de ministers van Justitie en Politie, Harish Monorat, Sociale Zaken en Volkshuisvesting Diana Poki en de onderminister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, psycholoog Raj Yatnanand Singh, verzocht om vanmiddag persoonlijk notitie te nemen van de getroffen families. De regering van Suriname verzekert dat professionele hulp en begeleiding vanuit de bevoegde instanties beschikbaar zal zijn voor de nabestaanden. Daarnaast is besloten dat de regering de kosten van de begrafenissen zal dragen als teken van solidariteit en medeleven. President Semos spreekt haar innige deelneming uit aan de families die hun dierbaren hebben verloren, de gemeenschap van Kommerwijnen en de totale samenleving. Zij benadrukt dat Suriname in deze tijd van verdriet samen sterk moet staan, in verbondenheid en compassie. De regeringsleider laat verder optekenen dat premier Dick Schoof persoonlijk aan haar en aan het volk van Suriname zijn medeleven heeft betuigd. Paramaribo, 28 december 2025. Kabinet van de president van de Republiek Suriname. De goudprijs blijft hoog en kan stijgen tot meer dan $4.500 per ounce. Dit biedt kansen voor beleggers, maar Suriname profiteert onvoldoende. President Jennifer Simons merkt op dat vooral de kleinschalige goudsector te weinig bijdraagt aan de staatskas, ondanks hogere goudprijzen. De kleinschalige sector is significant en vereist aanpassing van het huidige systeem. Simons benadrukt de noodzaak van overleg en hervormingen om de economie van Suriname te versterken door optimalisatie van inkomsten uit goud. NDP-parlementariër Jennifer Vreedzaam bekritiseert de regering en het Openbaar Ministerie voor onvoldoende actie tegen onrechtmatige grondconcessies in natuurgebieden met nadelige gevolgen voor inheemse gemeenschappen en winst voor privépersonen. Ze roept op tot serieuze aanpak. Voorzitter, ik wil ook ondersteunen, maar ik vraag nogmaals aan de regering. Ik heb brieven gestuurd naar de PG met betrekking tot intrekking van concessies in de beschermde gebieden. Het Wayambo-gebied, Koroni-gebied, het Koroni-Swamp-gebied, voorzitter. En in de natuurreservaten van Koroni. Ik wil weten wat de status is van die brieven, voorzitter, als de concessies zullen worden ingetrokken, voorzitter. Er vindt ook heel veel stroperij plaats in de natuurgebieden. Ik maak dat mee in mijn gebied, voorzitter, waar er veel Anyumaras in de kreken echt wordt gestroopt, voorzitter, vanuit Kommerwijnen naar Koppie Reservaat. Dus ik vraag, voorzitter, aandacht hiervoor. We kunnen deze wet niet behandelen en dan bewijzen we al dat er geen controle en toezicht en zelfs de intrekking van de concessies binnen de natuurgebieden, voorzitter, en de beschermde gebieden kan plaatsvinden. Dus ik vraag aandacht daarvoor.
De Raad van Ministers heeft besloten de Deviezencommissie per 1 januari 2026 te vervangen, waarbij geen van de huidige leden terugkeert. Deze commissie houdt toezicht op de deviezenregeling 1947 en anti-witwas- en terrorismefinancieringswetten. Belangrijke zaken zijn het toezicht op grote geldtransfers naar het buitenland via stichtingen, wat leidt tot strengere controles op de herkomst van middelen. Dit veroorzaakt spanningen met notarissen en verhoogt het toezicht op internationale regelgeving. NDP-fractieleider Rabin Parmesar betreurt de bijna volledige vernieuwing van de Deviezencommissie in Suriname. 2 jaar geleden besloot het parlement, samen met de Centrale Bank van Suriname, om de commissie te hervormen om betere controle te krijgen op goudexporten en financiële misdrijven. Parmesar is bezorgd dat de nieuwe commissieleden ruimte zouden kunnen laten voor ongecontroleerde activiteiten, vooral in de goudsector. Hij vraagt om niet alle leden te vervangen en de benoemingen zorgvuldig te overwegen. De nieuwe voorzitter wordt Robert Huiswoud, terwijl Ravin Sourjbali als enige terugkeert. Er zijn ook maatregelen getroffen om financieel toezicht te verbeteren en de goudsector te ordenen. Parmesar is verrast door de nieuwe benoemingen die niet passen bij de eerder afgesproken planning. Jurist Jennifer van Dijk-Silos vindt dat president Jennifer Geerlings-Simons Leo Brunswijk, directeur van NV Energiebedrijven Suriname, NVEBS, moet ontslaan. Van Dijk-Silos is ontevreden met de coalitie die NDP, NPS, ABOP, PL, BEP en A20 omvat en vindt het gedrag van ABOP-parlementariër Edgar Sampier een red flag. Ze uitzorgen over de interne stabiliteit. President Simons heeft verklaard niemand te beschermen bij strafbare handelingen. Er is recent een nieuwe raad van commissarissen benoemd. NV Telesur introduceert in het eerste kwartaal van 2026 vernieuwde glasvezel-internetpakketten die de standaard verbeteren voor snelheid, stabiliteit en digitale connectiviteit in Suriname. Bestaande glasvezelklanten worden automatisch overgezet. Momenteel is 70% al op het Telesur Fiber-netwerk en de rest volgt in de komende maanden. Telesur wordt de eerste provider met volledige glasvezeldekking. Nieuwe consumenten en zakelijke oplossingen bieden snelheden tot 10 gigabit per seconde, gericht op sectoren als fintech en gezondheidszorg. Hierdoor ondersteunt Telesur verdere digitalisering en bevestigt het zijn rol als drijvende kracht achter Surinames digitale toekomst. Het kabinet Bouterse II verleende tussen 2015 en 2012 goudconcessies in het Boven-Suriname-gebied. Het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen, NH, onder Regilio Dodson en later Sergio Akiemboto, was verantwoordelijk. Bewoners uit het gebied, met name uit Caiaba, uiten hun bezorgdheid over deze activiteiten. De concessie ligt 20 kilometer achter Caiaba in het Matawai-gebied. De huidige minister David Abiamofo stelt verlenging van concessies in het Boven-Suriname-gebied uit om het milieu te beschermen, terwijl verlenging in het Matawai-gebied wordt toegestaan. Minister Abiamofo zal verdere details verstrekken, terwijl president Simons zich internationaal inzet voor natuurbescherming. In de Surinaamse politiek wordt nog vaak teruggedacht aan de periode waarin toenmalig minister Van Dijk-Silos aandrong op het ontslag van de procureur-generaal PG. Dat leidde tot veel discussie en spanningen. De kernvraag was duidelijk: mag een PG zomaar worden ontslagen? Mahinder Yogi van de VHP stelde dat een PG alleen om juridische redenen kan worden ontslagen, niet om politieke redenen. De poging mislukte en later werd Van Dijk-Silos zelf ontslagen, wat symbolisch werd gezien. Dit benadrukt het belang van de scheiding der machten en dat politieke macht tijdelijk is. De leiding van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij, SLM, heeft president Jennifer Simons een update gegeven, maar erkent dat ze nog zonder volledig financieel overzicht werken.
Tijdens het overleg op 23 december 2025 bespraken de SLM-directeur, de Raad van Commissarissen en de presidentieel luchtvaartadviseur de recente bevindingen. Er is een snelle analyse van SLM uitgevoerd die laat zien dat er veel werk aan de winkel is. De financiële verslaglegging is nog niet up-to-date met het laatste volledige jaarverslag uit 2015 tot 2016. Het is belangrijk om deze achterstand in te halen om betrouwbare cijfers te hebben. De RVC en directie zijn optimistisch en willen bij het volgende overleg met de president meer gedetailleerde financiële informatie en een concreet plan presenteren. Dit overleg is een tussenrapportage en bevestigt de grote problemen van SLM. NDP-parlementariër Ansadi is ontevreden over de prestaties van de regering Simons Rusland in de afgelopen 5 maanden. Ze benadrukt dat er dringend verbeteringen nodig zijn, met name over de stijgende winkelprijzen. Sadi stelt vragen bij het feestbudget van 500.000 SRD per ministerie en suggereert dat betrokkenen zelf kunnen bijdragen aan feesten. Ze pleit voor een duidelijk regeringsbeleid om getroffen bevolkingsgroepen prioriteit te geven, ondanks dat niet alles in één keer opgelost kan worden. NDP-parlementariër Rabin Parmesar heeft in de Nationale Assemblée kritiek geleverd op ongepaste gronduitgiftes, waaronder in natuurreservaten. Kortom, er is veel werk aan de winkel, handhaving, milieueducatie. Maar wat about wat daarnet is aangegeven, zelfs natuurreservaat in Coroni is uitgegeven. En voorzitter, ik heb voor u meegenomen en ik vraag via u dat de minister van RGW daar duidelijk werk van maakt, voorzitter. Hier zie ik tussen Nikeri, Nieuw Nikeri en Apura honderden hectare zijn uitgegeven. Ik ga geen bedrijven noemen, ik ga maar aangeven. Een bedrijf Boswina, 416 hectare. Een bedrijf Todirio, 370 hectare. Een bedrijf Siunat, 345 hectare. Een bedrijf Siudin, 275, 2 keer 275 hectare. En ik ga zomaar door met de honderden hectare, allemaal tussen de 230 en 450 hectare. Per persoon, per onderneming. Ik ga u dit overhandigen en via u, als het aan de minister van RGB kan komen. En dat zal onmiddellijk teruggenomen worden. Zonder pardon. En ik wil zien welke wet u dat tegenhoudt. Ik wil dat zien welke wet dat tegenhoudt. Ten eerste, het is zogenaamd uitgegeven door een minister LVV. In dit land mag geen enkel ander minister dan de minister van RGB-land uitgeven. Want het is natuurlijk een zeer ernstige zaak. Van een natuurreservaat van Coroni. Hoe kunnen we dat uitgeven? Ik verwacht via u, voorzitter, ik doe een beroep op de regering en de minister van RGB. Wat mij betreft, begrijpt u niet verkeerd, bij wijze van spreken, binnen een week moeten we resultaten zien wat dit betreft. Ik zeg bij wijze van spreken. Ja, meneer Sommerhardt, u bent met me. Het ministerie van Binnenlandse Zaken doneerde op 24 december middelen, oorspronkelijk bestemd voor de jaarafsluiting, aan goede doelen. Het Kennedy Internaat en Stichting voor het Kind ontvingen elk $50.000 Surinaamse dollar. Ook kreeg het Maria Internaat $14.000 Surinaamse dollar aan waardebonnen vanuit de relatiegeschenkpot. Minister B. benadrukte dat de middelen voor sociale verantwoordelijkheid en erkenning van inzet worden gebruikt. Tijdens een persconferentie maakte het Korps Politie Suriname bekend dat ze een drone-unit opzetten door te investeren in personeel en apparatuur. Deze unit zal criminaliteit sneller en gerichter aanpakken. Drones bieden een luchtperspectief voor betere situatiebeoordeling. Ja, de bedoeling is dat we gaan starten met een drone-unit. En dat wil ik dit jaar al doen. Maar laten we uitgaan, komend jaar is het sowieso in uitvoering. De bedoeling van de drone-unit is vanuit de lucht willen we zaken coördineren. Wat we ook doen is met betrekking tot technologie. We hebben dat van C-City, onderschat u niet. In mijn wereld, ik denk willen we meer camera's hebben
Maar voor nu wat we hebben, werken we ermee en we boeken heel veel successen daarmee. En we zullen verder kijken welke technologische mogelijkheden. En ik heb ook geluisterd naar jaarreden van de president. Ik kan me helemaal daarin terugvinden. Onderschat u de technologie. Anno 2025 gaan naar 2026 hebben we de technologie nodig om criminaliteit aan te pakken. Dus mijn beleid op dat stuk is sowieso komend jaar wil ik ook verder investeren in de technologische mogelijkheden. Intern ben ik ook al gestart naar het digitaliseren van heel veel processen binnen de organisatie. En dat gaan we verder continueren. De politie roept de gemeenschap op verdachte situaties te melden om samen criminaliteit te bestrijden. Veiligheid is een gezamenlijke verantwoordelijkheid. Parlementariër Rabin Parmesar vraagt in de Nationale Assemblée aandacht voor geheime overeenkomsten tussen Suriname en Total Energies. Hij wil dat het parlement deze bekijkt, desnoods achter gesloten deuren. Met de komst van oil en gas, de hele zaak, die voorbereidingen die we treffen, is dit heel belangrijk, ja. Dat we deze wet, in welk variant dan ook, dat we meer nadruk gaan leggen, meer aandacht gaan schenken, regelgeving hebben ten aanzien van ons natuur, oil en gas komt. What about als een eventuele oilspill komt? Dat hopen we niet. En van de gelegenheid gebruik maken, voorzitter. 2 jaar terug heb ik het steeds gevraagd. 3 jaar terug heb ik het gevraagd. Een jaar terug heb ik het gevraagd. En nu vraag ik weer. Wij willen de overeenkomst met Total et cetera zien, voorzitter. En als het niet in het openbaar komt, laat het achter gesloten deuren gebeuren. Want het parlement kan en mag dat niet onthouden worden. Voorzitter, heb ik uw aandacht dat u gauw desnoods een comité-generaal houdt, voorzitter. Ik begrijp dat het duizelingwekkend is dat die getallen, aantallen, de hoeveelheden wat uitgegeven is. Maar belangrijk is dat ik u vraag, ook voorzitter, het verzoek van hieruit dat we een comité-generaal hiervoor houden. Dat we de overeenkomst met Total, al die producties, PSA's hier behandelen, voorzitter. Parlementsvoorzitter Ashwin Adhin belooft contact op te nemen met de betrokken partijen. Eugène van der San is benoemd tot voorzitter van het Administratief Beroepsinstituut, ABI, dat op 22 december 2025 door president Jennifer Siemens is geïnstalleerd. Het ABI, bestaande uit 7 leden en een secretaris, adviseert de president onafhankelijk vanuit juridisch perspectief. Het instituut ondersteunt de president als beroepsinstantie voor de administratieve rechtsgang en streeft naar transparante uitvoering van constitutionele taken. De kernopdracht is een opdracht in de grondwet. Volgens de grondwet is de president beroepsinstantie. Dus je hebt de rechterlijke macht, maar je hebt ook de administratie. En daarvan is de president hoofd van. En daarom is de president een beroepsinstantie. En dat is gebaseerd op alle bijzondere wetten. Dus die bijzondere wetten, zoals bijvoorbeeld personeelswet, vuurwapenwet, ik noem maar kieswet. Daarin gaat u zien dat de mensen die daaruit een vergunning, bij de ambtenaren niet, personeelswet, dat is wanneer de ambtenaar een bevordering of in ieder geval aanspraak maakt op iets dat hij denkt en hij heeft het niet gehad of hij heeft het gehad maar het is niet goed, dan kan hij in beroep komen bij de president. Dat is dus de basisgedachte, de kernopdracht van het beroepinstituut. U moet weten, vanaf de grondwet van 1975 is dit in de grondwet opgenomen, dat men bij de president in beroep kan gaan. Ik weet dat het niet zoveel bekendheid is, maar in ieder geval in de praktijk, de mensen, de advocaten die dat weten, doen dat wel. En ik ben in de gelukkige omstandigheid geweest om sedert 1995 mijn eerste beroepsschrift te kunnen behandelen voor de overheid op binnenlandse zaken. Want toen was er dus de ceremonieel president en het werd gedaan op binnenlandse zaken en werd gestuurd naar de president om het te bekrachtigen. Na 87, bij de herdemocratisering, is er een nieuwe grondwet tot stand gekomen. En in die grondwet is de president executief. Is de president de executieve bevoegdheid heeft de president.
En in die grondwet is ook die bepaling gebleven dat je bij de president in beroep kan gaan. Dus dat is de aanleiding waarom de president het instituut vandaag heeft geïnstalleerd. Het instituut is eerder geïnstalleerd door de vorige president, want voordien werden de beroepsschriften wel behandeld, voor zover men in beroep kwam bij de president, maar dat werd gewoon gedaan door de directeur op het kabinet. Toen de president Santokhi aantrad, toen heeft hij een instituut in de plaats gezet om hem van advies te dienen. En zodoende heeft deze president vandaag dat instituut opnieuw bemand en geïnstalleerd. Ik zat al in de vorige, de secretarissen zaten ook in de vorige. Mevrouw Dubé is lid, zat ook in de vorige. Dus er zijn 2-3 wijzigingen, nieuwe wijzigingen bijgekomen. Onder andere de heer Dikan is ook lid, mevrouw Nipte, mevrouw Kanhai en zo. Nou, dat is een mooie vraag, maar die verwachting ligt niet aan ons, ligt aan de belanghebbenden die nu op de hoogte zijn van dit instituut, dat het instituut nu actief is en dat men gebruik van maakt in voorkomende gevallen. Dus met andere woorden, als men een belang heeft, want als je geen belang hebt, dan hoef je niet een beroepsschrift in te dienen, want dan wordt het niet ontvankelijk verklaard. Je moet een belang hebben. Mijn persoonlijke verwachting is dat mensen gebruik van gaan maken, omdat de rechterlijke macht, toevallig is de rechterlijke macht op dit moment een beetje in een bepaalde context wordt besproken. Maar de andere kant is naar de rechter stappen. En niet in alle gevallen kan je naar de rechter. Bijvoorbeeld bij personeelswet kan je wel naar de rechter, ambtenarengerecht. Daar heb je de keus om naar het ambtenarengerecht te gaan of bij administratief beroep bij de president. Bij een aantal andere wetten ook. Bij de kieswet is dat problematischer. In feite bij de kieswet kan je niet bij de rechterlijke macht gaan. Maar het gebeurt toch. Bij de laatste verkiezingen hebben we gezien allerlei dingen. Dus dat zijn geen spanningsveld, maar dat zijn de uitdagingen. Van der Sand verwacht dat burgers vaker van het ABI gebruik zullen maken. De kantonrechter heeft Guillermo Samson veroordeeld tot het publiekelijk corrigeren en excuseren vanwege ongefundeerde en schadelijke uitspraken over Melvin Bouva, minister van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking. Deze uitspraken werden gedaan in juli 2025 tijdens een interview over naschoolse opvang. Samson suggereerde zonder bewijs dat Bouva betrokken was bij onregelmatigheden. Rechter Deborah Haakmat-Sniphout oordeelde dat de uitspraken onrechtmatig waren. Samson moet binnen 24 uur publiekelijk rectificeren in 3 kranten. Anders riskeert hij een dwangsom van $100.000 Surinaamse dollar per dag en moet hij $12.335 Surinaamse dollar aan proceskosten betalen. Samson was niet aanwezig bij de zitting. De voorzitter van de Surinaamse politiebond, Revelino Eijk, sprak over misstanden binnen de politie tijdens een toespraak bij bevorderingen. Hij benadrukte de rol van de bond als constructieve partner, maar wees op nalevingsproblemen van afspraken binnen de samenwerking met korpsleiding en ministerie. Aan de leiding van het ministerie van Justitie en Politie en aan de korpsleiding wil ik benadrukken dat de Surinaamse politiebond een constructieve partner blijft binnen de driehoek van het KPS, het ministerie van Justitie en de Surinaamse politiebond. Binnen deze driehoek wordt 1 gezamenlijk doel nagestreefd: het waarborgen van een goed functionerend, professioneel en gemotiveerd politiekorps, waarbij iedere partner opereert binnen zijn eigen wettelijk domein en verantwoordelijkheid. Constructief partnerschap is echter niet onvoorwaardelijk. Binnen deze samenwerking worden er afspraken gemaakt en besluiten genomen. Met name besluiten die de rechtspositie van onze leden raken, die dienen te geschieden met volledige inachtneming van de algemene beginselen van behoorlijk bestuur. In de praktijk blijkt echter dat dit niet altijd het geval is. Vooral het fair play beginsel staat enorm onder druk. Te vaak is gebleken dat tijdens overleg afspraken worden gemaakt
waarna kort daarop anders wordt gehandeld dan overeengekomen. Deze handelwijze, in combinatie met een gebrek aan tijdige, transparante en volledige communicatie, ondermijnt het vertrouwen binnen de samenwerking. Dit noopt de Surinaamse Politiebond ertoe haar koers te herijken en waar nodig een duidelijke positie van reciprociteit in te nemen. Constructiviteit blijft ons uitgangspunt, maar vereist wederkerigheid, betrouwbaarheid en respect voor gemaakte afspraken. Daarnaast wens ik nadrukkelijk de aandacht van het bevoegd gezag te vestigen op de omstandigheden waaronder onze leden dagelijks hun prestaties moeten leveren. Deze omstandigheden zijn verre van ideaal. Motivatie en professionele politiezorg staan hierdoor ook onder druk. Opleidingen en trainingen blijven structureel uit, terwijl de eisen aan het politiewerk onverminderd hoog blijven. Ook de materiële en infrastructurele voorzieningen laten ernstig te wensen over. Er is een tekort aan dienstuniformen en overige personele standaarduitrusting. Politiegebouwen verkeren op meerdere locaties in slechte staat. Sanitaire voorzieningen en hygiëne zijn onvoldoende, met in sommige gevallen overlast van ratten en vleermuizen. De Surinaamse Politiebond doet daarom een dringend beroep op het bevoegd gezag om deze knelpunten niet langer als incidenten te beschouwen, maar als structurele vraagstukken die structurele oplossingen vereisen. Eik riep op tot betere naleving om vertrouwen en betrouwbaarheid te waarborgen. Het ministerie van Economische Zaken heeft slechts 0,5% van de staatsbegroting, wat neerkomt op 330 miljoen Surinaamse dollar voor 2025 en 2026. Minister Andrew Basaron richt zich op versterking van personeel, internationale samenwerking voor kennis en kapitaal en ondersteuning van micro- en middelgrote bedrijven. Suriname moet weer internationaal aansluiten voor meer zelfvoorzienendheid en export. President Jennifer Siemens wil tegen het einde van 2026 de staatsinkomsten verhogen om sociale steun aan kwetsbare burgers te verbeteren. Ze benadrukt dat extra middelen uit de goudsector, efficiëntere belastinginning en verbeteringen in de havensector moeten komen. Siemens gaf aan dat er al gesprekken zijn gevoerd met de goudsector om nieuwe afspraken te maken zonder harde maatregelen. De regering wil ook belastinginning verbeteren en inefficiënties in de havensector aanpakken. Hoewel dergelijke plannen al langer bestaan, blijven uitdagingen zoals zwakke handhaving een probleem. De president benadrukt dat betere sociale steun afhankelijk is van nieuwe inkomsten en waarschuwt voor gemiste kansen in de goudsector. De uitvoering van deze plannen en samenspraak met de samenleving zullen doorslaggevend zijn voor succes. Datasur heeft Suriname in 2025 internationaal bekendgemaakt door 2 belangrijke prijzen te winnen tijdens de Most Influential CEO Awards. Het bedrijf werd erkend als beste ICT- en datacenterdienstverlener in het Caribisch gebied, terwijl de CEO Anvit Ramlakhan werd uitgeroepen tot meest invloedrijke CEO op het gebied van digitale infrastructuur. Datasur ondertekende een overeenkomst met Cloud Carib voor een soevereine cloud en werkt aan een regionale disaster recovery hub. Ook investeert het bedrijf in lokaal ICT-talent via hackathons voor jongeren.